dit zijn onze promotiekaartjes. Hocus pocus, iedereen kan toveren, iedereen kan toveren. Hocus pocus, iedereen kan toveren, iedereen kan toveren. Hier zijn we dan speciaal voor jou. De 3 goede feeën uit je dromen, zwevend over wolken zijn we dan. Positieve kritiek voor mij, dus wat mij betreft zijn jullie ook door.